Mirjam. Mevrouw Helmink? Hey, dag. Weet u nog wie ik ben? Ik zat een paar jaar geleden bij u in de klas. Was je nog niet vergeten, Mirjam? En die gekke dingen die je uithaalde al helemaal niet. Ja. Bent u hier voor dokter Dekker? Ja. Leuk is hij, hè? Ik bedoel, een hele aardige dokter. Dat is toch niet iets ergs, hoop ik? Nee. Is er iets met je voet? Ja, dat is zo stom. Ik heb mijn kleine teentje gebroken, denk ik. Hoe heb je dat voor elkaar gekregen? Nou, u komt niet meer bij als ik het vertel, hoor. Maar goed, er zat een jongen in de koffieshop waar ik werk. En die zei dat ik zulke mooie benen had. En net toen ik dat zeg, dacht ik... Mevrouw Helmi. Het was leuk om even met je te praten, Mirjam. Goedemorgen, Helen. Dag, Simon. Fijn dat ik zo vroeg kon komen, zeg. Jij altijd. Ga zitten. Je hebt Linda gemist, is net de deur uit. Dat is misschien maar beter ook. Ja, dat ze één keer gewerkt heeft als fotomodel wil natuurlijk niet zeggen dat je hals over kop van school af moet gaan. Mm-hmm. Ik heb met haar gepraat dat ik een ons woog. Ik hoopte dat jij meer succes zou hebben. Oh nee, ze weet precies wat ze wil. Als het moet, gaat ze dwars door de muur. Maar jij en ik draaien er allebei omheen om de reden van mijn bezoek. Hoe is de uitslag van het onderzoek? Helen, na de dood van mijn ouders heb je ontzettend veel... Doe nou, Simon. Het is kwaadaardig. Het kan niet erger. Gekke. Ik was ervan overtuigd dat je zou zeggen dat alles in orde was. Ja, was het maar waar. Maar er blijft natuurlijk altijd hoop. En binnen onze mogelijkheden gaan we er alles aan doen wat er aan te doen valt. Ja, natuurlijk. Echt waar. Er wordt iedere dag wel iets nieuws ontdekt. En als jij nu stopt met lesgeven en de rust neemt om een behandeling te ondergaan, je zult absoluut niet in staat zijn om op school door te gaan. Maar die school is mijn leven, Simon. Ja, dat heb jij ervan gemaakt. Maar je familie... Ach, ik heb geen familie. Kinderen? Hoezo kinderen? Ja, toen ik je voor de eerste keer onderzocht, zag ik dat je een keizersnede gehad hebt. Ik weet dat je wilde het er niet met me over hebben, maar ik zal... Wat probeer je me nou eigenlijk te zeggen, dokter? Nou, als je een kind hebt, moet zij of hij misschien wel weten hoe het met je gesteld is. Dat kind is overleden. Het was een jongen. En hij stierf tijdens de geboorte.